Vandaag ga ik richting Barneveld. De Fimi palm terugbrengen naar de winkel. Xiaomi products. Blijkt toch niet geschikt voor op de fiets. De gimbal is te kwetsbaar stuur. Vanwege de vele trillingen op het stuur hoor je dat terug in de geluidskwaliteit. Even een voorbeeldje laten horen hoe het is. En het schijnt niet zo goed voor de gimbal te zijn. Er schijnen al meerdere exemplaren het begeven te hebben. Dus vandaar dat ik hem weer terugstuur. De dealer zit hier ergens in Barneveld. Nou, hier is het. Zo, dat ging vrij snel. Nu maar weer terug. Ik zal hem vervangen door een GoPro Hero 8. Is weliswaar 2 keer zo duur, maar dan heb je ook wat. Als het goed is, komt hij vandaag. Hoevelaken zijn bos in. Ik maak nu een vergelijking tussen de driftcamera en de GoPro Hero 8. Klinker weg. Straatstenen. Kijk hoe stabiliteit is. Rechts nieuwbouwwijk. De rhododendrons zijn helaas uitgegroeid. Smal fietspaadje. Achterlangs Hoevelaken. Zwartebroek. Dan ga ik even kijken naar de verschillen in de Timelapse. JOSM, Java OpenStreetMap Editor. Dan heb ik de
foto's van de GoPro Timelapse ingeladen. De GoPro heeft GPS data, dus dat is wel makkelijk als ik die foto's voor Mapillary ga uploaden. En zo te zien is de nauwkeurigheid erg goed, erg hoog. Hier is een aanleg van een tunnel. Dan ga ik hier het fietspad op rechts. Nou, dan zie je een paar meter, nou misschien 1 meter afwijking. Hij laat niet de kijkrichting zien, zie ik. Ja, dat is het heel nauwkeurig uit. Ik ga hier een bruggetje over. Hier zit hij op de brug. Precies hier op de rand. Dat is ongeveer hier, dus 1 meter nauwkeurigheid. Ziet er nog goed uit. Dan ga ik weer de bocht om rechtsaf. Dan hangt hij zo'n beetje schuin in de bocht. De kleuren zijn ook mooi van de foto's. En hier ga ik weer een ander straatje in. Hier linksaf. Nou, dat klopt allemaal precies. Zo, nu ga ik ook even testen hoe de interne audio klinkt van de microfoon van de GoPro. Ik zal de drift ook even aanzetten, zodat je de verschillen kunt horen in audio. Dit is de A1 Amersfoort Apeldoorn. Lawaai. De snelwegen zijn aardig vergeleken bij een maand geleden. De drukte is weer toegenomen. Dit is de molen bij Terschuur. Een Olde Flores. Hier beide camera's in actie onder de drift en boven de GoPro. Helemaal boven de Insta360. Schammer steegfilmen. Het 6e kompad door de Schammer. Ik ga even straks de audio boost proberen. Ik zet nu op standard mic plus. De audio een beetje opgekrikt.
prettier. Die heb ik al eerder een test uitgevoerd. Vergelijking tussen de drift en de GoPro.